Nou, ik denk wel dat ik dit beschim had als een passie. Ik vind het leuk, dus het jouwt er energie. Dus je zet mij maar in de keuken. Dan komen ze... Oh, heeft Paak ook weer wat bakt? Ja. Mijn mem die kan goed eten sieren. En mijn oma, de mem van mijn mem, die kon ik heel goed eten sieren. Een provincie als Friesland heeft alles. Dus we moeten het hier gewoon op bord kunnen zien. Welkom bij Tafel 8. Leeg bij de groen. Daar begint het al hier. De boaien. De groen dat wij binnen bepaalt voor een belangrijk pad uw identiteit. Hoe wij groeien en bloeien kunnen. Dat geldt voor us, maar ik voor us eten. De groen bepaalt wat je groeit. Elke streek heeft zijn eigen eten en dat eten dat jet we bij us. Hoe lekkerder we dat tamhoutje kennen, hoe mooier het jet dus ons wordt. Groen, eten, wij. Dat is het verband. Dat wie natuurlijk al langzaam, maar de komende 6 weken zullen wij dat verband verstevigen. Door het mooi zien van het lekkerste eten, maar de lekkerste producten uit eigen streek. En dus zie je wij die dingen die dat het beste kind, die het zien of haar kwaliteit, creativiteit, kennis en vaardigheid bij elkaar weer te brengen en u verrast met het allerlekkerste gerucht van eigen boaien. De winnaar, mooi aast, mooi rug en reden, de titel dragen beste amateurkok van Friesland. Goed, wij zieken dus de beste amateurkok van Friesland. Maar hoe vinden we die en waar kunnen de kandidaten aan zijn haar kwaliteiten inlitten? Daarvoor hebben we de help inroepen van Wanné, het restaurant van het Stenden Hotel in Ljouwert. Hier leren studenten hoe ze een kwaliteitsrestaurant runnen mast. Een ideaal plak dus om eens kandidaten aan te begeleiden in haar werk. Restaurant Wanné staat onder leiding van masterkok Albert Kooi. Hij maakt hier de beste studenten aanleveren en hij zal aan zijn een van de 2 juryleden van Tafel 18 wezen. Albert, mag ik zeggen dat je een mooie missie bent? Ja, zeker. De missie klinkt misschien heel beladen, maar ja, ik ben wel ergens mee bezig waarvan ik denk dat dat de toekomst gaat worden. En niet zozeer met een belerend vingertje van je moet dit, je moet dat. Maar als wij iets meer aan het besteden aan ons eten, liefst uit je eigen regio hier in Friesland, dan denk ik dat het alleen maar leuker wordt. Het wordt lekkerder, het wordt beter ook voor de boeren. En we hebben weer cultuur. En wat ik jammer vind in deze moderne tijd, met snelheid, weinig tijd nemen of gebruiken om te koken, dat dat niet meer gedaan wordt. We hebben wel tijd om dag en nacht social media te doen, e-mails. Maar even een uurtje tijd te nemen om de lekkere ingrediënten die je lekker bij een boer of bij een goede supermarkt gekocht hebt, in combinatie met een beetje vis of vlees uit de Waddenzee van een boer die je kent, maar wat minder. Hè? Niet 150 gram vlees, maar gewoon een klein beetje vlees als garnituur bij die mooie groenten. Dan zal je zien dat het voor jezelf als mens beter gaat voelen. En dat is de ene kant, dat het voor je lekkerder is. Groenten die biologisch, maar met name ook door goede producenten van de koude grond groeien, die hebben meer smaak, ook meer structuur, ze groeien langzamer. Dus dat moet een keer opvallen op bord. Dat moet een keer gezien worden van, hé, dit is lekker. Groente en fruit uit eigen groen. Dat is precies wat Anja Minkes het liefst eet. In het Dijstig Libben is ze pasgeboren, maar ze had haar opjoen als kandidaat voor Tafel 18. We hebben zelf een groentetuin, maar daar hebben we dit hier net volle oogst van. En voor de rest heb ik het toch wel bij. Hè? De groenteboer komt hier uit de polder komt hier aan de door. Die heb ik wel een soort bij. En er zit wel een soort aan de kant van dik. Straks weer stoofpaarden of appels. Dat neem ik dan niet mee. En dat is dan bij er een potje deel voor. En dan had ik een zak vol stoofpaarden voor €1 of zo. Dat vind ik gewoon geweldig. Ik gebruik eigenlijk altijd vers fruit.
Een soort rietsuiker in plaats van gewone suiker. Of lichtbruine bastardsuiker. En ja, gewoon puur. Een van de specialiteiten van Anja is haar zelfsmakke appelbeignet. Nevens oud recept. Door stond tussen de oven gewoon crackers met de bladeren toestaan op 220 graden. Ik heb best wel flink wat in. Dat is lekker. Door de appels lijst er een lietse stikjes op. En dan zet staan ze in een voorverwarmde oven. Voor 20 minuten, 24 minuten. Mijn mem die kan goed eten sieren. En mijn oma, de mem van mijn mem, die kon ik heel goed eten sieren. En dan weer echt een ouderwetse eten sieren wie dat. Dan worden net zo'n op suiker, op vet of wat dan ik. Dat is gewoon hartstikke lekker, hartstikke smakelijk weer het altijd. Deze ga ik juist nog even in zitten te bladeren. Zie wat ik maak, komt van de rommelmerk. Het is een heel leuk Duits boek. Duitse bakboeken zijn sowieso altijd heel leuk. Er zit een heel soort steed erin. Nou, dit is mijn man zijn hobby. Die maakt het van al het fruit en bloem, vleerblom samen maakt het erin. Dit is van de bramen die ik hier lees. 4 kilo plukt onderwijs met de post. En dit is kweeperen. De zwarte bij is van uzelf. En dit is peterseliewien. Dus die gaat heel hut in te wispel. Ja, dat is een we zaaien apart peterselie voor de wien. En het is een hele zwierte wien is het. En dan hebben we dit is de naaie lichting. Dit is van de appels. Het is heel gewoon nou, maar er komt dus een hele mooie wien komt eruit. Een hele mooie heldere wien. Die gaat aanst nog in de stoompan. En dan komt het laatste sap eruit. Ja, en dan bottelen we dat. Jurylid Albert Kooi wil dat de kandidaten zo volle mogelijk streekproducten broeken. Om haar bewust te wijzen van de natuur, de groen en de seizoen. Maar is dat net oudbollig? Ja, maar dat is het nu als je het ouderwets doet. En dat is eigenlijk wat ik heb proberen te doen met de nieuwe Nederlandse keuken. De oude Nederlandse keuken is hetzelfde als de oude Friese keuken. Ja, dat is oudbollig. Dat willen we niet meer. We willen moderniseren. We willen een moderne keuken van de toekomst creëren. Dat kan hier in Friesland, omdat wij die mooie ingrediënten hebben. De Waddenzee, de producten uit de Waddenzee, waanzinnig. De groenten hier boven het beeld. Met de technieken en de wetenschap van nu, de toekomst met ingrediënten en technieken. Dan wordt het een hippe keuken. Omdat we de basis, die oudbollige keuken, gebruiken. Maar we moderniseren hem, zodat dat in elk modern restaurant gewoon een topgerecht kan zijn. Jorrit Gerritsma had 2 hobby's. De ene is achter het scherm, de oren in de keuken. Sinds ik nou op mezelf ben ik eigenlijk altijd diegene die aan het eten sieren is. Ik vind het gewoon leuk om te dan in de keuken te staan en dingen uit te proberen. En het komt vanzelf, het jouwt bepaalde rust. Ik vind het leuk, dus het jouwt er energie. Dus je zet mij maar in de keuken. Het ziet er dus al jong in bij Jorrit. Als iets bijna al weer vaak in de keuken te vinden. Thuis bij mijn ouders wie het altijd wel, ik ben thuis, nou, in de pan en wie met me aan het eten sieren, maar ik in de pan bezig, maar ik vind het wel leuk. En toen begon het maar en dat wie, ja, wat wie ik, zandje, 8, toen ik echt begon. En begon echt mooi het bakken van cupcakes, taarten en koekjes. En dat begon het mooi. Jorrit houdt van lekker eten. Liek als deze tiramisu die er maakt. Maar hij moet wel koolhydraat-arm wezen. In plaats van gewoon bloem, het is amandelmeel. Want bloem, nou, dat zit ik in bal en orendeentjes, dat is koolhydraat. Dus dat vervangen wij ik. Dus vandaar dat er amandelmeel toch in komt. Geen jippels, geen pasta, geen ballen, gewone ballen. Dus het is echt even, alles even schrappen en dan doen we beginnen.
Dat komt heel soms voor dat het dan net zo is. Dan kom ik laat thuis of ben ik van school wat later thuis of van stage. Dan maak ik mijn vriend dus dat eten klaar. Maar anders is het altijd dat ik het ben. En dan vraagt hij, stuurt hij een berichtje van wat was de iedere kleermaatje. Dan ga ik vast even helly. En dan kom ik thuis en stiet alles klaar en dan kan ik gewoon beginnen. Uw kandidaten hadden zin in en wij ik. We starten met een groep van 30 en uit die groep selecteert de jury 6 kandidaten in waar zij de meeste potentie zullen. Maar die 6 geven we verder de wedstrijd in. De kandidaten krijgen dan vanzelfs heel iets lastigere opdrachten. En de jury zal ze beoordelen op creativiteit, originaliteit en vakmanschap. De komende 20 juni kun je deze spannende wedstrijd volgen bij ons op televisie. Daarnaast zijn we vanzelfs 24 uur daags op omroepfriesland.nl/tafel18. Je kun je terug te voor achtergrondinformatie, kun je vragen stellen aan de jury, zelfs ik mooi praten over de kandidaten en het eten. Mooi praten ken ik via Twitter, #tafel18. Uiteindelijk houden we 3 finalisten oer. En die matten een compleet menu volslaan naar eigen inzicht, geerstallen en kleermaatje voor de vakjury. En die vakjury die wordt in de finale geholpen door een publieksjury en daar kun je in zitten. Dan Matteo even antwoord Jan op een vraag. Elke week stellen wij een vraag en verlotsen wij onder de goeie instuurders een plak in de publieksjury. De vraag van deze week is: wat is een Nederlands of Fries woord voor amuse? Lastige vraag. Ik zoek gewoon even simpel. Dan ga je dat plakje in de jury samen verzinnen. En zit je in de finale naast masterkok Albert Kooi en Ipi van der Leij. Aan de kelders, Hartje Ljouwert, staat een bijzonder restaurant. Het wordt rund door Douwe en Ipi van der Leij. De keren binnen ze hier 8 uur begon. Dat is het werkje, maar ze doch het vol uitjoeging. Ipi, is het nou echt die werk of is het een passie? Nou, ik denk wel dat ik dit begin maak als een passie. Ja, en het is wel uitrond van 4, 6 tot zondagen in de week. Vrije dagen best er mee bezig. Eerst naar gruthandels, eerst naar beurzen. We zijn te jaren een paddenstoelziekje, we gaan naar het waard. En ja, het is toch een beetje uitrond hobby. Passie worden, ja. Want het dost het te jaren maar die man. Ja, klopt het. Is dat een voordeel of is dat? Dat is zeker, ja. Ik vind het wel als een voordeel. Ik ben heel veel mensen niet zien zeggen hoe is het of jou willen horen op een dij maar iemand op de lip zitten. Maar nee, ik vind het echt een voordeel. We vullen elkaar aan. Dat iemand een middendij had, zit oren voor elkaar kleren en die loekt zich uit die middendij, zei ze maar. Dat, ja, nee, ik vind het absoluut een voordeel. Ipi en Douwe hebben een heldere visie op het broeken van ingrediënten uit eigen regio. Het restaurant had dan ook een duidelijk concept. Fries en vers en huiselijk. Waarom? Wij hier in Friesland is eigenlijk een Fries restaurant. Ja, nou steeds meer, maar 18 jaar net. Dus ja, we zijn er ook een beetje maar begonnen. En Friesland had verschrikkelijk mooie eigen producten. Waarom moest er niks meer van? Want verneemt dat die vraag dan neemt? Of is dat om je heen dat het meer, steeds meer restaurants met Friese producten? Ja, dat weet ik. Maar mensen natuurlijk zeker. Het wordt steeds belangrijker. Mensen worden steeds bewuster van wat ze op eten willen, wat ze op hun pannen krijgen. En ja, dat is wel heel belangrijk. Ja, ik denk dan altijd binnen genoeg producten hier in de buurt. Ja, dat ben meer dan genoeg. Ik denk als je er sowieso een verdiepje mast. We hadden bargjes, we hadden Lauwers Landrund, we hadden vis uit de zee, maar we hadden mooi IJsselmar. Het zwierte visken waar je komen, we hadden mooie grienten en ja, we zijn met wien bezig volgens mij op de eilanden. En ja, we hebben meer dan genoeg. Ja, als je er maar verdiepen staan wil en ja, zien willen en leren wil ik van de boeren om die heen, want die hebben genoeg te vertellen wat wij nog net weten. Ik doe maar even zo. Zo. Je hebt van die mensen die na haar pensioen geen idee hebben wat ze matten. En je hebt mensen van waar dat geen enkele vraag is. Dit is maar een
Dirk Reitsma zit het les de hele dag in de keuken. Vulling erin. Dat die er trouwens al doet er nog jong wie. Oh, zo. Ik was een jongen van een jaar of 7, 8. En ze hadden belegerde school en ons huid had een bakkerij. En ons mem stond in een winkel. En dan kwam ik uit school en dan zeiden we, wist de eerbels even opzetten. Of de boontjes, of doen dit even, doen dat even. En dan deed ik dat en dat vond ik prachtig mooi. En dat is eigenlijk verder gaan. Ik heb altijd doende geweest met eten, drinken. Ik weet niet, het zit in de genen. Ons huid was bakker. Mijn paken was visserman. Die kon geweldig vis bakken. Daar ben ik eigenlijk ook min of meer een beetje opgegroeid. Want ik ging dan op mijn fietsje van huis naar de Westhoek. Werd mijn paken dan visserman waar. Nou, wat een wereld. Met wat lekkere oude kaas. Dirk is een echte bilker. Dus hij hoeft net 4 reizig in voor wat vaske groenten. Wie kliks om een mooie preitaart te maken. Ik ben een mens van smaak. Ik vind die smaak moet goed wezen als het klaar is. En daar ben ik altijd met bezig. Die smaak. Net als nou krekt met die preitaart. Dan, eerst had ik er geen kees over. Maar ik dacht, nou, er komt iets meer smaak aan die oude kees. Er zit ook kees in. Trouwens, kruidjekees, Friese kruidjekees. Maar als die kees erover, dan krijg je een mooi laagje. En dat brengt ook nog weer een klein beetje meer smaak. Dus ja, zo ben je dan bezig. Dat gaat daar. Ja. Een eigen betochte creatie is een cupje van roggebreed, maar daarin een zelfsmaakte cheesecrème. En dat drukken we dan, nou ja, voor het weekend of voor een feestje. Ja, het is ook genieten. Je kan niet alles opeten natuurlijk, maar de kinders weten, de kleinkinders weten het. En dan komen ze, het paak ook weer wat bakt? Ja, dan kom ik even. Ja, zo. Ja, hartstikke mooi. En dan zal ik mijn vrouw even serveren. Dan moet je het even proeven. Ja? Dat troggebroodje is een beetje... Is Hij is best krokant. krokant, hè? Uw 30 kandidaten staan in de startblokken om los te gaan met tafel 8. Ze wachten maar smart op de eerste opdracht. Albert, wat wordt uw eerste opdracht? De eerste opdracht is bittergarnituur. Eigenlijk het eerste teken uit een keuken. In de Franse keuken hebben we amuses, amuse-gueule. We hebben de beroemde tapas in de Spaanse keuken. Dim sum in de Aziatische keuken. Maar wij hebben gewoon ons bittergarnituur. En die moet bestaan uit 3 kleine onderdeeltjes. Eentje op basis van vis, op basis van vlees of afval, organen van vlees en groenten. En groenten natuurlijk uit de natuur. En heb je voldocht een goede bittergarnituur? Ja, bittergarnituur met überhaupt gewoon lekker smijtje. Met een goed uitzien, lekker fris wezen. Heel belangrijk is originaliteit. Spring eruit bij die collega's. En ja, restverwerking, hè? Precies. Vinden wij heel belangrijk. Ja. Hoezo? Wat is dat? Ja, de hartstikke dingen oer in de keuken. Wat iemand oors de kliko ingooit. Kies nog hele mooie hapjes van mijtje. Maar kijk, als je even aan de bar zit en we drinken wat bij en je hebt nog net even iets over, of je kan van de laatste stukjes prei of sla nog even iets leuks maken, kost niks. Maar de mensen zeggen, hé, ik krijg iets erbij. Dat is die verrassing. En dat is eigenlijk het woord voor bittergarnituur. Oké dan, zo zal het dus gaan. Goed 30 kandidaten verschijnen na je weken voor de jury. Zij moeten haar beste bittergarnituur maken. Die moet u 3 hapjes bestaan met groenten, vlees en vis. Zo vol mogelijk uit eigen streek. De ingrediënten mag je net te duur wezen en de garnituur wordt beoordelen op kwaliteit en creativiteit. Als ik nou kandidaat ben, waar moet ik dan beginnen? Mag ik eerst op zoek naar producten of moet ik eerst bedenken wat ik überhaupt maken wil? Ja, betekent wat goed bij elkaar past en bereid je daarop verder.
En sjorm die heen wat er te krijgen is. Kijk zo zeer. Kijk in de tuin, kijk in de natuur eigenlijk. Hè. De natuur bepaalt wat we gebruiken. Die bepaalt wat er nu is en wat nu het beste is. En dat willen we eigenlijk ook in de wedstrijd terugzien. Weten we nog wat het seizoen is? Weten we wat de beste kwaliteit is? En waar halen we die? Ja. Een provincie als Friesland heeft alles. Dus we moeten het hier gewoon op bord kunnen zien. Waar voldocht een goede kandidaat aan? Ja, dat vind ik een hele moeilijke vraag. Want nee, volgens mij is het gewoon heel breed. Want de jonge koks van Sint-Wurg, ja, die haar oors koken leert. Ja, mijn moesjes en schoenkes. Ja. Maar ik hoop eigenlijk ook gewoon de oude generatie nog te zien. Met hun trots van hun oude keukens, die we misschien bijna niet meer kennen. Ja, wat je net zei over Beppe. Ja, precies. Misschien zien we nog de geheimen van Beppe. Ja. Ik denk dat het fantastisch is. Familierecepten. Ja. Ik zou het erg waarderen hoor. Het hoeft niet altijd gelijk fancy en top te zijn. Laten we weer door die amateurkoks nu zien. Hey, kijk eens hoe mooi Friesland is en wat we hebben. Dus ik denk dat we daar voldoende aan hebben om een fantastische wedstrijd aan te gaan. Ah ja, en de oorkandidaten kunnen dus onder slag met het meidje van een origineel bittergarnituur. Maar hoe liep het met de appelbeignets? Het resultaat. Heel goed slagen. Ja. Ja. Mooi kleuren. Ja, lekker knapperig. Ben goed lukt. In de tuin kies alvast op zoek naar de ingrediënten voor haar eerste opdracht. Hoe schat ze eens haar kansen in? Ik kan goed eten sieren. Ik kan lekker eten sieren. En ik probeer zo vol mogelijk mijn producten uit mijn eigen omgeving te werken. Ook de koolhydraat-arme tiramisu van Jort is klaar. Het ziet er goed uit, maar wat kan Jort us Assen nog meer shinlitten in tafel 18? Het is echt van mezelf wat ik mooi zie. Het past bij mij. En dat komt ik op het bord, op tafel te staan. En dan kies ik proeven. Daarom ging ik winnen. Ik vind dit een geweldig initiatief van Omroep Friesland. Ja, echt waar. En dan denk ik, ja, we doen er wat aan. We zijn ermee bezig, hier ook in Friesland. Nou, dan zat ik hier ook weer zo bij de computer. Ik zei, weet je wat ik doe? Ik geef me op. Het is ook wel niks verwarren, maar goed. Nou, en hier zitten we dan. Ja. Ek Dirk zijn prijtaart liet het aardig slagen. Hij had er zin in om zijn keuzen aan zijn shin te litten. De jury zal streng wezen, maar dat is Dirk thuis wel wend. Ja, pak er maar één af. En doe ik het even een klein beetje. Hij kan nog warm wezen. Ja. Hij voldoet aan mijn smaak, maar het is nog maar net hoe een ander erover denkt. Maar... Ipi van der Leij en Albert Kooi zullen de beste 6 kandidaten uitselecteren om 4 mei te gaan in tafel 18. Uiteindelijk komen we op 3 finalisten uit die het allerlekkerste gerucht betinken en maatje matten. De winnaar mag hem uiteindelijk beste amateurkok van Friesland nemen. Jo weet intussen het antwoord op de vraag hoe nemen we hier een amuse en kunnen dat opsturen via uw website omroepfriesland.nl/tafel18. Hier kun je ook te lonen voor alles wat je nog meer wilt willen over tafel 18 of om mij te praten. Ja, het zal spannend worden. Ja, de jury zal streng wezen en ja, de zullen kandidaten teleurstelt aanjekje. Maar één ding binnen we wist van, Jo kan het al je volgen.
Mooi lipje, met de deelnemers, ideeën opdwaan voor lekker eten en tips en trucs hoe je dat zo goed mogelijk tamaatje kunnen. Reden genoeg om elkaar nijweekensneun te doen ver te treffen, dan is het voortendagelijks erop of eronder voor uw kandidaten. Graag dan, tafel 8. Hoi. Is voorbij. Wie moet er nou kleerwezen?